Roy, ik ben terug. Ja? Roy! Ja, Bo. Nee, nee. Ben jij helemaal gek geworden? Hoezo ben ik gek geworden? Ben jij dom? Waarom? Wat heb ik nou weer gedaan? Loop mee. Loop nu direct mee. Oké, wat is er dan? Waar zeg het gewoon even. Hier, loop naar boven. Dit, wat Roy. Is er? Ja? We slapen in de open lucht. Ja, nou, dus? Wat als er ineens een vleermuis komt, of een zombie, of er komt een draak, of het gaat vriezen? Wat dan, hè? Wat dan? Dus, hey, doe eens niet, joh. Hallo, even serieus hoor. Wie zit hier altijd te zeuren dat ze niet kan slapen omdat het zo heet buiten is? Ja, Roy, je moet gewoon even nadenken. Het is winter dadelijk. Ja, nou, dus? Heb je het al een beetje koud? We hoeven toch nu nog geen dak te doen? En ja, het dicht te maken? Roy, sowieso, er kunnen spinnen hierop klimmen. Laat ook maar, ik heb helemaal niks in jou. Wil je dat ik het dicht maak? Nee, het is al te laat. Oh, ik wil okay. Dat je nu meekomt. Oké, okay, maar okay. Waar ga je heen dan? Zullen we gewoon even een rondje doen? Blokje om? Ja, is goed. Kijk uit, een spin achter je. Oh, die doet niks. Hé, hey Roy, vorige keer, of een paar dagen geleden, ben ik in mijn eentje naar die toren gezwommen. Ja, dat weet ik. En zullen we daar weer even heen gaan? Ik heb namelijk nog niet alles verkend. En ik ben er nog helemaal niet geweest, dus ik vind het wel een goed idee eigenlijk. Oké, we moeten wel zwemmen. Op welke kant ben jij eraf gesprongen? Hier ongeveer gewoon. Hier zo? Ja. Oké. En we moeten trouwens ook even die varkens binnenkort gaan vermoorden. Ja. Want we zitten hebben een beetje weinig vlees nu. Wel een beetje zielig, maar ja, moet maar. Hé, hey, Roy, kijk eens hieronder. In het water. Ik zie wat licht, klopt dat? Ja, dat heb ik nog helemaal niet gezien vorige keer. Wat is dit? Ik zie boeken, een boekenkast. Het lijkt net een huis. Oké, we moeten daarheen. Wat de hel? Ik zie boeken, Roy. Er is leven hier. Maar misschien staat het heel het huisje wel onder de stofbo. Dat kan ook nog. Kan ook. Maar iemand heeft die boek hier gebracht. Dat moet. Dat moet wel, ja. Hier, waar is die toren? Oh, hier is die. Wat had je hier precies allemaal gezien? Of had je Ja. Ik durfde niet alleen de toren in, dus dat heb ik ook niet gedaan. Nou, ik ben alleen op het eilandje geweest. Oké. Nou, zullen we maar gaan? Ja, is goed. Dus hier ben... Oh, wauw. Hallo? Hallo, mensen. Hallo. Het klinkt dood. Ik kijk uit, want ze hebben hier blijkbaar nooit gehoord van trapleuningen. Nee, inderdaad. Ik weet, volgens mij is dit een soort... Hoe heet zo'n toren nou? Is dat niet zo'n toren bij het water? Ja, met dat het zo'n groot licht heeft. Ja, ik weet het even niet meer hoe dat heet. Ja, er zit hier allemaal licht. Echt waar? Oh, hoe heet het nou? Oh, Roy, een kist! Hier! Een kist? Wat? Weer een emerald! Ik pak de appel. Ik pak weer de emerald. En het... Wat kunnen we met een kompas? Dan kunnen we misschien de weg naar huis vinden. Roy, ik doe even mijn schoenen aan hoor. Mag. Ja, mijn schoenen zijn aan. Oké. Ja. Een kompas wijst toch altijd naar het noorden als hij naar boven wijst? Ja, waar wijst hij nu heen? Nu wijst hij naar voren, dus het noorden is daar. En Bo, als we nou proberen een soort kaart te maken van gewoon elke keer als we ergens rondlopen, dat het weer op onze kaart zet. We moeten wel eventjes een stuk papier vinden. Maar dan, als we gewoon een soort kaart ervan maken, dan kunnen we misschien ontcijferen waar we heen moeten. Dat is een heel goed idee. Maar waar wij nu staan... Wij staan nu in het... Oeh, even denken. Het noorden is daar, dus wij zijn in het zuiden. Dus, ja. Maar waar is Hawaii dan? Volgens mij ligt het ook in het zuiden. Dat is zeg maar dan meer die kant op. Ja, die kant op dan, hè? Ja. Alleen maar water, hè? Ja, dat begrijp ik ook wel. Dus ja, er zit heel veel water, ja. Ja. Wat gaan we nu doen, Bo? Bo, wat doe je? Kijk uit! Gaat het? Shit! Ja. Gelukkig had ik die schoenen aan. Zo. Ja. Ik loop hier nog steeds met mijn blote voeten. Dan weet je nog, die vorige keer, toen ik zo'n stomme splinter in mijn voet had. Oh joh, ik kom al janken. Oh, ik vond het wel grappig. Ja, jij wel. Maar jij was weer zo lucky om het niet te hebben. Inderdaad. Hé, hey, maar Roy, we zagen net op dat kamertje in het water. Ja.
Waar is de ingang daarvan? Waar zou die zijn? Ik weet ook helemaal niet meer waar die nu even zit. Ik ben even de kluts kwijt. Hier was die ergens. Kunnen we dan niet hier ergens in de grond misschien? Ja, hij zit hieronder, maar... Ja, er moet toch een ingang zijn? Het lijkt me niet dat we het moeten gaan slopen. Nee. Ja, misschien daar zo recht vooruit? Ja, misschien helemaal aan het eind van het eiland. Oh, dat kan ook nog, ja. En wat nou als we gewoon een beetje er vlakbij naar onder graven, maar niet in het water? Wat zou er dan gebeuren? Oh, het wordt alweer bijna donker. Wat haat ik dat toch? Het gaat hier echt snel, hoor. Daar vliegen, vooral als je niet op de klok kan kijken. God. Nee, inderdaad. Maar weet je wat het ook is? Het lijkt wel wintertijd, want dan is het ook heel lang nacht. Ja. Maar het is heel, heel warm hier. Ja, ik... Dus ja. Blijkbaar zitten we in de wintertijd. Maar in een... Warm gebied. Met een warm klimaat. Dus we zitten wel ergens in een tropisch gebied. Dat moet, want het is hier soms ook heel vochtig en warm. Ja, maar dat is raar ook. Want thuis, wij hebben net zomervakantie. Ja. Of het is hier gewoon een hoe noem je zo nou? Een jungle klimaat. Een regenwoudklimaat bedoel je, denk ja, ik? Ja, dat. Want daar is natuurlijk een heel groot regenwoud. En ja. Alleen heeft hier nog nooit geregend. Ik vind het heel raar. Nee, ik kan het niet uitkomen wat het kan zijn. Het zal wel vast aan ons liggen, maar zullen we anders dit morgen uitzoeken en dat we nu even terug gaan naar huis en even lekker gaan slapen? Nee, ik wil nu weten wat hieronder zit. Misschien kunnen we er wonen. Dat? Hier is er leven. Niet hierin springen hoor. Nee, oké. Okay. Oké, okay. Er zijn hier stenen. Zeg alsjeblieft wat je allemaal ziet hoor. Ik zou het doen. Bo, ik hoor je niet. Ik zie wat licht. Bo. Waarom hoor ik er niet? Hoi. Bo. Hoi. Wat, hoe is het daar beneden? Roy. Hoor niks. Ja, oh hier ben je. Hier is de ingang. Echt waar? Ja, kom. Kom, okay, ik heb een lever gezien en een... Okay. Ik weet niet. Ja, het is ik hoor hier... je niet. Maar Roy, dit is helemaal een gebouw van ijzer. Weet ijzer? Je hoe goed dat is? Ik zie het. Hier! Een kist met een boek. Roy, dit is een boek. Wat? Heb je de poort dicht gedaan? Oh nee, laat het maar even. Hier, lees het boek voor. Er staat in dat het een descriptieboek is. Een encryptieboek. Wat? Nog nooit van gehoord. Wat is dat? Het staat wel in het Engels hoor, ik probeer het goed te vertalen. Alle berichten zijn verzonden en ontvangen en moet de encryptie voor de veiligheid... Ik weet niet, ik kan het niet ontcijferen. Geef het even aan mij. Ja, hier. Probeer jij het even voor te lezen. Maar een decryptie, dat is toch iets met letters dat... Ik weet niet, of cijfers, het kan allemaal van alles zijn. Dan moeten we een soort puzzel uitvogelen. Kun jij het ontcijferen? Elke letter aan de rechterkant is een encryptie voor de letter aan de andere kant. Dus dat betekent bijvoorbeeld de letter C is dan bijvoorbeeld de B. Zoiets denk ik. Elke letter aan de linkerkant is de decryptie voor de letter aan de rechterkant. Oh, ik weet het al. Ik snap hem. Maar hier staat... Wat staat hier, Bo? Maar het is wel... Oh, ingewikkeld. Maar de letters wel in het boek? Ja, de laatste twee pagina's. Oké, ik zal even bladeren hoor. Ik zie het inderdaad. Wow, dat zijn wel heel veel dingetjes. Maar wat zou dit ding doen? Initiate data... Oh nee. Roy!